Ik ben Ivan Mijlemans en ik ben chef-dirigent van de Noord-Limburgse Brassband. Ons keuzewerk is As If a Voice Were in Them van Oliver Westby, Zwitserse componist. En het stuk is vorig jaar geschreven voor de Nationale Zwitserse Kampioenschappen. Ja, het is een stuk denk ik wat ons goed ligt. En ook daar, welk stuk kiesde, dan is er eigenlijk geen vergelijkingsmateriaal. Dus de keuze is heel belangrijk. Maar ja, het is moeilijk. Ik denk dat je een stuk moet kiezen wat de band goed ligt. En niet zozeer naar andere bands kijken om uw keuze te bepalen. Maar gewoon zeggen, dit kunnen wij heel goed spelen, denk ik. En dan zullen we wel zien hoe de uitslag is natuurlijk. Ja.